wat me bezielde. Mevrouw Kelder, hij komt er echt wel weer bovenop, hoor. Maar ik hou echt van hem. Bedankt. Ja, mensen, allemaal even doorlopen. Het is afgelopen nu. Oké. Dankjewel. Alles goed met je? Met Suzy Smulders van Technische Opsporing en Herkenning. Ik heb het alleen over Suzy. Suzy Smulders krijgt eelt op de ziel van al die bloedsporen en moordwapens. Worden we persoonlijk? Ik zou daar niets op tegen hebben. Een andere keer misschien. Ah, meneer Mesters, goedemiddag. Ja. Ik ben de manager. Dat klopt. Als het goed is, heeft iemand van onze technische dienst vanmorgen het een en ander geïnstalleerd. Juist, ja. Loopt u even mee. Ik zou het heel beroerd vinden als het iemand van het personeel blijkt te zijn. Maar ik heb ook geen andere verklaring. Heeft u veel losse medewerkers? Nogal wat werkstudenten, ja. En het gebeurt alleen maar in de herenkleedkamer, hè? Ja, iemand moet een loper van die kasten hebben. Bent u zo'n loper kwijt? Nee, niet dat ik weet. Hier is het. Nou, beter heb ik niet voor u. Als u mij nodig heeft, ik ben op kantoor. Dank u. Is dat die steekpartij aan de Weverstraat? Ja. Maar zitten kijken tot er een dief komt opdagen. Noem je dat nou een sportmiddag? Nou, wat ik een sportmiddag noem, dat is heel wat anders. Nou, ik denk niet dat je er veel van zou bakken, ook al gaf ik je de kans. Nee, ik denk het ook niet. Wat? En dat uit de mond van Tom Panhuis? Ja, je kunt nu wel overeind komen. Nou, prijs de heer. U heeft geluk gehad. Het ziet er erg uit als het is. Nou, ze bedoelt het niet zo kwaad. Echt waar. Ja, alles kwam ook tegelijk. Ze is zwanger en ik heb geen werk. Ik hoef er toch niet te blijven, hè, dokter? Nee, maar je moet er wel een keer terugkomen. Hoe begon het nou eigenlijk? Eieren. Eieren? Ja, klaag nooit tegen je vrouw over het hardgekookte eieren. Ja, wat Snijders. Is Brandsma al binnen? Ja, oké, bedankt. Theo? Ja, met Jaap. Luister eens, wij zijn toch op zoek naar Banjo Westers, heroïne Banjo? Ja. Nee, die staat hier op 10 meter bij me vandaan. Ja, oké, maar als die niks bij zich heeft, dan sta ik mooi voor je open. Wacht even. Ik weet het niet, misschien zit er een heide daad en er gebeurt er iets raars. Ja, dat weet ik niet. Ja, oké, ik probeer er wel achter te komen. Ja, oké, als we in ieder geval zijn adres meer hebben, dan kunnen we... Nee, dan kunnen we surveilleren. Ja, oké, prima. Bedankt. Voelt u zich wel goed?
Misschien moet er maar even een dokter komen. Er wordt aan gewerkt, mevrouw. En de kinderen? Die zijn zolang mijn buurvrouw. Ja. Ik wil naar mijn kinderen, alstublieft. Zo gauw als we de zaak uitgezocht hebben. Maar u moet zich niet overstuur maken. Wanneer komt het? 4 weken. En wat moet het worden, een jongen of een meisje? Ja, maakt mij niet uit. Hij heeft liever een jongen. Dat willen alle mannen. Kleine kopieën van zichzelf. Gerrit is pas 3 en hij leert hem al voetballen. Als hij de kans nog krijgt met een broodmes in zijn lijf. Vul dat formulier nou maar in. Kun je nu 100 piek geven of volgende week de rest? Moet je het erop, ja of nee? Ik heb zo altijd andere klanten die minder capsones hebben en die cash betalen. Ik zeg toch volgende week? Ik strijk over Maart. Kom op met die Meijer. Dus is een vurig team. Oh, ja, oké, okay, maar om er dan met een broodmes op los te gaan. Hè? Ja, nee. Kijk, zo bont als nu heeft het nooit eerder gemaakt, hoor. Bro. Kijk, ik heb wel een paar keer de soep over me over gehad, maar dat is duurlijks leven. Of niet? Ja, dat moet je mij niet vragen. Ben jij niet getrouwd? Ja, 1 keer, maar dat werd niks, hè. Haar kinderen moeten zo lang naar een opvangtehuis, vrees ik. Ja, maar ze zijn toch bij de buren? Ze kunnen daar toch blijven? Nou, dit is meneer Kelder. En dat is een slachtoffer van poging tot moord? Nou, die ziet er gezonder uit dan ik. Ja, het ziekenhuis vond het ook niet nodig om op te nemen. Er waren alleen maar prikjes. Nou, je ziet het, meneer wil geen aanklacht indienen. Wat ben je aan het doen, Dom? Dat zie je toch? Ben je aan het bespioneren of zo? Valt me niks om. Ik weet niet waar je het over hebt. Ik heb het over die mooie meneer Westers van je. Ik ken iemand die Westers heet. Schijn uit de geuit, man. Ik heb jullie toch gezien? Ik zag hem verkopen, jou kopen. Wat ik koop zijn mijn zaken. Je weet hoe we hier over drugs denken, man. Als ik jou was, zou ik mezelf aangeven. En anders? Anders zet je me voor het blok. Waarschuw je, Jaapie, als je maar 1 kick geeft. Dan wat? Je haalt gewoon je smoel. Het is jouw leven dan. Inderdaad. Ja, mijn geweten. Tom, zet de video aan. Zet hem aan. Zet aan. Ja, ja, het is er. Ja.
een meisje van het personeel voorbij zien komen? Nee? Nee, absoluut. Hoe kan dat nou? Mark? Ik moet met iemand praten. Oh, zie ik eruit als een dominee. Nee, serieus. Ik meen het. Meisje zwanger gemaakt. Nee. Het gaat even Ron Smit. Hij is aan de drugs. Ron Smit? Nee, nooit voor zijn leven. Ik weet het zeker. Moet ik hem nou aangeven? Als ik jou was, Jaap, dan zou ik eerst de feiten maar eens goed op een rijtje zetten voordat ik aan de bel trok. We zijn er nog helemaal niet kwijt. Is dit er? Ja, dat is ze. Dit is Ria Groen. Ria, deze mensen zijn van de politie. Ga zitten. Juffrouw Groen, mijn collega en ik hebben de kasten zien openen in de herenkleedkamer. En vervolgens geld uit kleding zien halen. Ik denk dat u de verkeerde voor heeft. We hebben u gezien, juffrouw Groen. Dan moet u uw ogen laten nakijken. Ik moet u mededelen dat u niet tot antwoorden verplicht bent. Ik heb niks gedaan. En u kunt niks bewijzen. Tenzij u zelf iets wilt zeggen. Zoek me maar na. Nou, kom op, schiet een beetje op, ja? Heb eens. U weet het toch wel zeker, hè, brigadier? Ja. Ja, in de kastje is geen spoor te vinden. Niet van geld en niet van de sleutel. Nou, als juffrouw Groen bewijs wil, dan kan ze het krijgen. Blijft het bewijs? Excuseert u me even. Ja. Het lukt gewoon niet. Ik maak overal een puinzooi van. Ah, kom nou, zo erg is het toch niet? Snap je dat dan niet? Ik ben er gewoon niet meer geschikt voor. Goeie god. Sorry, ik heb een boel tijd verknoeid met die steekpartij. Is het een beetje gelukt? Ja, de video die heeft niet gewerkt. Goed, dat is pech. Maar jullie hebben wel een arrestant. Ja, daar ginds. Nou, maar eens kijken dan. Nou, kom dan. Ik heb niet de hele dag de tijd. Ga je mee? Ik ga een eindje wandelen, oké? Laat mij dan maar. Meen je dat nou echt, Teddy? Dat je bij je hondendienst wil. Ja, waarom niet? Ik zie jou nog in de zo'n herders rondlopen. Ze zijn vrienden voor het leven, hoor. Kom mee, Smit. Kom zo. Als ik jou was, dan zou ik dat maar laten. Dus je blijft ontkennen dat je geld steelt uit de kleedkamer. Misschien vergist u zich. Ik vergis me absoluut niet. Ik denk dat het tijd is voor een kleine test. Meneer Musters heeft mij toestemming gegeven om een aardigheidje uit te halen met het geld in zijn portemonnee. Die ik van hem geleend heb en beneden in de kastjes heb gelegd. Dat klopt toch, meneer Musters? Ja, dat klopt, ja. Ik heb dat geld bewerkt met een chemisch poeder. Het aardige van dat poeder is dat het niet meteen werkt, maar pas na een tijdje. Of als je handen beginnen te zweten. Kijk zelf maar. Ik hoef helemaal nergens naar te kijken.
Ik gebruik niet graag geweld, maar ik heb ook geen zin om hier de hele middag te blijven zitten. Ja, je kan ook mee naar het bureau, dan kunnen we er daar allemaal mee van genieten. Ik begrijp ook niet wat dit te betekenen heeft. Oh, sla je me dood, ik kan ze niet thuis brengen. Nou, daar hebben we onze kletskous. Dat kan moeten doen. Wat heb jij dat gedaan? Nou, ik heb er in ieder geval een nachtje over geslapen. Ook al levert dat ons misschien Banjo Westers op. Ja, en ondertussen gaat er een oude maat naar de verdommenis. Oude maat? Ja, Ronnie en ik hebben verdomme nog samen het verkeer staan regelen. Nou, dan heb je zijn carrière naar de bliksem geregeld. Ja, of zijn leven gered. Wie weet. Ik heb gedaan wat ik dacht dat het beste was voor Ronnie. Trouwens, jullie kunnen allebei doodvallen. Horace Smit, als jij koppig wil blijven, dan kunnen we maar één ding doen. En dat weet jij maar al te goed. We moeten de zaak dan overdragen aan de Rijksrecherche. Ik moet je zeggen, Smit, ik snap er geen moer van. Je bent een goed agent. Ja, het spijt me, we kunnen ze niet thuis brengen. Ze moeten naar het lab op het hoofdbureau. Nou, Smit, wat zijn dit? Anabole steroïden. Worden gebruikt door allerlei sportfiguren en atleten. Maar waar heb jij die in godsnaam voor nodig? Ik heb een seizoen van niks achter de rug en als ik niet uitkijk, vlieg ik uit het eerste elftal. De serum in de banjo zijn winkel aan het uitbreiden misschien. Agent Smit. Het kan zijn dat die dingen niet onder de opiumwet vallen. En dat je wat dat betreft niet strafbaar bent. Maar voor mij zijn ze taboe. Begrijp je dat? Ja, meneer. Ik wil niet dat mijn mensen roofbouw op zichzelf plegen met dit soort vuiligheid. En als jij niet op eigen kracht kunt, dan ga je maar uit dat elftal. Ik wil jouw plechtige belofte dat je ze nooit meer gebruikt. Ja, meneer. Oh, wacht eens even hier. Waar heb jij die klojo ontmoet? In de sportschool. Dealt hij daar? Weet ik niet. Hij helpt wel meer jongens uit de brand. Maar jij weet zeker niet wie die is. Nee. Jouw jongens staan te dealen met heroïne Banjo terwijl mijn mensen stad aan land afreizen om hem te pakken te krijgen. Kom, Guus, laten we bij zijn kladden gaan pakken. Tom, ik voel me hartstikke lullig. Ik wil hem alleen maar waarschuwen. Brandsman nam het me gewoon uit handen. Ach, joh, we houden er in ieder geval wat aan over, toch? Zijn jullie zover? Wij zijn zover. Hallo?
Meneer Westers? Ja? Recherche, kunnen we even met u praten? Waarover? Nou, doet u nou de deur maar even open. Oké. Ik moet me eerst even aankleden. Meneer Westers. Keurig aangekleed. Alles opgeruimd. Ja. Mooi zo. Ik ben dol op keurige huizen. Chef, we hebben het. Ach, kijk eens aan. Dan hebben we u ook, meneer Westers. Zou dit mijn prestaties nou ook verbeteren? Weet je wat jij doet? Stap jij maar een beetje peper in je reet. Nou, hij heeft het keurig bijgehouden. Hoeveel die levert en aan wie. Er staan trouwens heel bekende namen bij. Moet je eens onder de B kijken, van Brandsma. Leuk, Guus. Heel leuk. Spijt me. En wat gebeurt er nou met Westers? Die krijgt de gouden medaille. Nou goed. Het spijt me echt. Kijk er verdomme uit dat je doet, Snijders. Pas. Wat? Oké, mensen, opzij. Helemaal verder kant, onder de benen. Waren de eieren weer niet goed? Zure melk. Bezielde. Mevrouw Kelder, hij komt er echt wel weer bovenop, hoor. Maar ik hou echt van hem. Goed, okay. Bedankt. Ja, mensen, allemaal even doorlopen. Het is afgelopen nu. Oké. Dankjewel. Alles goed met je? Met Suzie Smulders van Technische Opsporing en Herkenning. Nee, ik heb het alleen over Suzie.
Suzie Smulders krijgt eelt op de ziel. Van al die bloedsporen en moordwapens. Worden we persoonlijk? Ik zou daar niets op tegen hebben. Een andere keer misschien. Meneer Musters? Goedemiddag. Ja. Ik ben de manager. Dat klopt. Als het goed is, heeft iemand van onze technische dienst vanmorgen het een en ander geïnstalleerd. Juist, ja. Loopt u even mee. Ik zou het heel beroerd vinden als het iemand van het personeel blijkt te zijn. Maar ik heb ook geen andere verklaring. Heeft u veel losse medewerkers? Nogal wat werkstudenten, ja. En het gebeurt alleen maar in de herenkleedkamer, hè? Ja. Iemand moet een loper van die kasten hebben. Bent u zo'n loper kwijt? Nee, niet dat ik weet. Hier is het. Nou, beter heb ik niet voor u. Als u mij nodig heeft, ik ben op kantoor. Dank u. Iemand moet een loper van die kasten hebben. Bent u zo'n loper kwijt? Nee, niet dat ik weet. Hier is het. Nou, beter heb ik niet voor u. Als u mij nodig heeft, ik ben op kantoor. Dank u. Ja. En maar zitten kijken tot er een dief komt opdagen. Noem je dat nou een sportmiddag? Nou, wat ik een sportmiddag noem, dat is heel wat anders. Nou, ik denk niet dat je er veel van zou bakken, ook al gaf ik je de kans. Nee, ik denk het ook niet. Wat? En dat uit de mond van Tom Panhuis? U kunt nu wel overeind komen. Nou, prijs de heer. U heeft geluk gehad. Het ziet er erg uit als het is. Nou, ze bedoelt het niet zo kwaad. Echt waar. Ja, alles kwam ook tegelijk. Ze is zwanger en ik heb geen werk. Ik hoef er toch niet te blijven, hè, dokter? Nee, maar je moet er wel een keer terugkomen. Hoe begon het nou eigenlijk? Eieren. Eieren? Ja. Klaag nooit tegen je vrouw over het hardgekookte eieren. Ja, wat Snijders. Ze is Brandsma al binnen? Ja, oké, bedankt. Theo? Ja, met Jaap. Luister eens, wij zijn toch op zoek naar Banjo Westers, heroïne Banjo? Ja. Nee, die staat hier op 10 meter bij me vandaan. Ja, oké, maar als die niks bij zich heeft, dan sta ik mooi voor je ook terug. Wacht even. Ik weet het niet, misschien zit er een hete daad en er gebeurt er iets raars. Ja, dat weet ik niet. Ja, oké, ik probeer er wel achter te komen. Niet meer. Ben je aan het doen, Don? Dat zie je toch? Ben je iemand bespioneren of zo? Die bevalt me niks, hond. Ik weet niet waar je het over hebt. Ik heb het over die mooie meneer Westers van je. Ik ken iemand die Westers heet. Schijn uit de geuit, man. Ik heb jullie toch gezien? Ik zag hem verkopen, jou kopen. Wat
Ik koop zijn mijn zaken. Je weet hoe we hier over drugs denken, Ron. Als ik jou was, zou ik mezelf aangeven. En anders? Anders zet je me voor het blok. Waarschuw je, Jaapie, als je maar één kick geeft. Dan wat? Je haalt gewoon je smoel. Het is jouw leven, Ron. Inderdaad. Ja, mijn geweten. Tom, zet de video aan. Zet hem aan. Zet aan. Ja, ja, dat is er. Ja. Een meisje van het personeel voorbij zien komen. Nee? Nee, alsjeblieft. Ik... Hoe kan dat nou? Mark? Moet met iemand praten. Oh, zie ik eruit als een dominee. Nee, serieus. Ik meen het. Meisje zwanger gemaakt. Nee. Het gaat over Ron Smit. Hij is aan de drugs. Ron Smit? Nee. Nooit voor zijn leven. Ik weet het zeker. Moet ik hem nou aangeven? Als ik jou was, Jaap, dan zou ik eerst de feiten maar eens goed op een rijtje zetten voordat ik aan de bel trok. Mark, zijn jullie zover? We zijn zover. Oké. Hallo? Meneer Westers? Ja? De Serge, kunnen we even met u praten? Waarover? Nou, doet u nou de deur maar even open. Oké. Ik moet me eerst even aankleden. Meneer Westers. Keurig aangekleed. Alles opgeruimd. Ja. Mooi zo. Ik ben dol op keurige huizen. Chef, we hebben het. Ach, kijk eens aan. Dan hebben we u ook, meneer Westers. Zou dit mijn prestaties nou ook verbeteren? Weet je wat jij doet? Stap jij maar een beetje peper in je reet. Nou, het is keurig bijgehouden. Hoeveel die levert en aan wie? Er staan trouwens heel bekende namen bij. Moet je zonder de B kijken, van Brandsma. Leuk, Guus. Heel leuk. Ron, spijt me.
En wat gebeurt er nou met Westers? Die krijgt een gouden medaille. Nou goed? Dat spijt me echt. Kijk er verdomme uit wat je doet, Snijders! Sla je me dood, ik kan ze niet thuis brengen. Nou, dan hebben we onze kletskous. Dat kan moeten doen. Wat had jij dan gedaan? Nou, ik had er in ieder geval een nachtje over geslapen. Ook al levert dat ons misschien Banjo Westers op. Ja, en ondertussen gaat er een oude maat naar de verdommenis. Oude maat? Ja, Ronnie en ik hebben verdomme nog samen het verkeer staan regelen. Nou, dan heb je zijn carrière naar de bliksem geregeld. Ja, of zijn leven gered. Wie weet. Ik heb gedaan wat ik dacht dat het beste was voor Ronnie. Trouwens, jullie kunnen allebei doodvallen. Hoor, Smit. Als jij koppig wil blijven, dan kunnen we maar één ding doen. En dat weet jij maar al te goed. We moeten de zaak dan overdragen aan de Rijksrecherche. Ik moet je zeggen, Smit. Ik snap er geen moer van. Je bent een goed agent. Ja, het spijt me, we kunnen ze niet thuis brengen. Ze moeten naar het lab op het hoofdbureau. Nou, Smit. Wat zijn dit? Anabole steroïden. Worden gebruikt door allerlei sportfiguren en atleten. Maar waar heb jij die in godsnaam voor nodig? Ik heb een seizoen van niks achter de rug en als ik niet uitkijk, vlieg ik uit het eerste elftal. De serum in de banjo zijn winkel aan het uitbreiden misschien. Agent Smit, het kan zijn dat die dingen niet onder de opiumwet vallen. En dat je wat dat betreft niet strafbaar bent. Maar voor mij zijn ze taboe. Begrijp je dat? Ja, meneer. Ik wil niet dat mijn mensen roofbouw op zichzelf plegen met dit soort vuiligheid. En als jij niet op eigen kracht kunt, dan ga je maar uit dat elftal. Ik wil jouw plechtige belofte dat je ze nooit meer gebruikt. Ja, meneer. Oh, wacht eens even hier. Waar heb jij die klojo ontmoet? In de sportschool. Dealt hij daar? Weet ik niet. Hij helpt wel meer jongens uit de brand. Maar jij weet zeker niet wie die is. Nee. Jouw jongens staan te dealen met heroïne Banjo, terwijl mijn mensen stad aan land afreizen om hem te pakken te krijgen. Kom, Guus, laten we bij zijn kladden gaan pakken. Tom. Ik voel me hartstikke lullig. Ik wil hem alleen maar waarschuwen. Brandsma nam het me gewoon uit handen. Ach joh, we houden er in ieder geval wat aan over, toch? Peter? Ja, dat is ze. Dit is Ria Groen. Ria, deze mensen zijn van de politie. Ga zitten. Juffrouw Groen, mijn collega en ik hebben de kasten zien openen in de herenkleedkamer en vervolgens geld uit kleding zien halen. Ik denk dat u de verkeerde voor heeft. We hebben u gezien, juffrouw Groen. Dan moeten we uw ogen laten nakijken. Ik moet u mededelen dat u niet tot antwoorden verplicht bent. Ik heb niks gedaan. En u kunt niks bewijzen. Tenzij u zelf iets wilt zeggen. Zoek me maar na. Nou, kom op, schiet een beetje op, ja? Heb eens. U weet het toch wel zeker, hè, brigadier? Ja. Ja, in de kastje is geen spoor te vinden. Niet van geld en niet van de sleutel. Nou, als juffrouw Groen bewijs wil, dan kan ze het krijgen.
Nou, waar blijft het bewijs? Excuseert u me even. Ja. Het lukt gewoon niet. Ik maak overal een puinzooi van. Ah, kom nou, zo erg is het toch niet? Snap je dat dan niet? Ik ben er gewoon niet meer geschikt voor. Goeie god. Sorry, ik heb een boel tijd verknoeid met die steekpartij. Is het een beetje gelukt? Ja, de video die heeft niet gewerkt. Goh, dat is pech. Maar jullie hebben wel een arrestant. Ja, daar ginds. Nou, maar eens kijken dan. Nou, kom dan. Ik heb niet de hele dag de tijd. Ga je mee? Ik ga een eindje wandelen, oké? Laat mij dan maar. Meen je dat nou echt, Teddy? Dat je bij die hondendienst wil? Ja, waarom niet?